Koos was ja, en nog steeds een icoon. En daarom is het ook een droom dat het aankomt dat je samen wat kan doen. Die samenwerking die smaakt echt naar meer, hè? Ja, ik vind het geweldig. En je ziet het werkt heel goed. En voor mij was het, al zou het niks doen, dan was het een droom waar je uitkomt. Want je wacht er al 30 jaar op. Door de omstandigheden dat hij druk was, ik druk was, gebeurt het niet. Nu is het dan gebeurd en dan slaat het zo aan. Ja, dan is het een dubbel geluksgevoel. Nou ja, we hebben wel nagedacht om in ieder geval een vervolg op deze single te maken. Ja, hij is in de dagtop 5 12 keer op 1 gekomen. Dan denk je, ja, dat is super dat je dat mag meemaken. Dus het wordt tijd voor een vervolg en die gaat er zeker komen. En is daar al wat concreets over te vertellen? Nou ja, we hebben een idee losgelaten. We hebben nog geen melodie op wat gehoord van Emiel Hartkamp. Wie met Nouri Sparri daar het voor ons doet. Dus we wachten af. Maar als hij net zo goed wordt als deze, nou, dan mogen we niet klagen. Tuurlijk, omdat je alle twee bij hetzelfde bureau zit. Niet qua boekingen, maar wel qua platenlabel. Is dat al makkelijker te combineren. Dus de lijntjes worden korter. En je hebt natuurlijk 1-op-1 contact. En dat is zeker tijd voor te maken. Al is het dat we op een zondag gaan inzingen. Wanneer zou dan die nieuwe single misschien wel klaar kunnen zijn? Ja, ik denk dat we hem dit jaar klaar moeten hebben, zeker. En als het aan mij ligt, zou ik zeggen, ik breng hem februari, maart, breng ik hem uit. Net zoals deze in de zomer. En je ziet, we zitten nu augustus, begin september. En dan denk ik, ja, als hij dan net zo lang mag doorlopen, dat teken ik daarvoor. Dus niet nog even voor het einde van het jaar nog een leuke, mooie, warme december single met z'n tweeën? Ja, ik denk ook misschien, daar heb je misschien wel gelijk in. Misschien is het ook, wat voor soort single krijg je aangeboden? Wat is de tekst, hoe gaat die? En misschien is het wel weer beter voor het najaar. Maar dat is afwachten. Maar ik denk zelf dat het een zomersingle gaat worden. Maar Emiel heeft ons altijd verrast, dus dat zal nu ook wel gebeuren.